Jarenlang lei deze viskotter onbeheerd en olje te lekken bij Dokkum. Maar nu had er een nieuwe bestemming. De UK Joggen is waarom op Urk. Hessel kaptein, die had het schip kocht. Hij lag daar. En dan denk je, ja, het is zonde dat zo'n schip daar blijft liggen om hem, die verpietert helemaal. Er wordt niks mee gedaan. En op dat moment was er ook geen eigenaar meer van. Dus dan ga je kijken van hoe kan ik aan informatie komen om hem, van wat gaan ze ermee doen. Het zou zonde wezen als je natuurlijk in de oud ijzer gegaan was. Ze moesten natuurlijk een eigenaar hebben. En dat heeft erg lang geduurd voordat ze die gevonden hadden. De jerdere eigenaar van de kotter blieken verstoord te wezen en het schip kwam daarna in handen van een erfgenaam. Die hadden niks mee en dus die hebben mij benaderd. En ik heb er wel wat mee, ja. Voor kaptein is de UK Joggen geen onbekend schip. Zijn bomen maar de kotter giet waarom ons zijn jeugd. Als jonkje van Tolve zeggen mij eigen hoe het schip bouwd waard op Urk. Het schip dat is gebouwd hier op de werf van Metz. En daar is hij gebouwd. En dat was in 1978 voor de heer J. Woord. En ek letter had kaptein nog op de UK Joggen visken. Was het heel zuinig hier op IJsselmeer met vissen. En dan hebben we een tijdje met van de bemanning van 2 schepen op 1 schip gevaren. En dat was dit schip. De eigenaar was toen Jan Woord. En dat waren wat palingvissen en spieringvissen. En dat was wel een mooie periode was dat, ja. Voor mij was het een lot uit de loterij. En zo komt er een eind aan een ziektocht die de gemeente Noord-Friesland hier om het schip een nieuwe toekomst te jaan. In de lange skiertnis van de IJsselmarkotter komt er nou weer een nieuw haardstuk bij. Al giet er van de nieuwe eigenaar eerst nog wel een soort werk in zitten. Deze ziet er van binnen overal nog netjes uit. In onze ogen dan. Het is jammer dat na die tijd dat er zo weinig onderhoud aangepleegd is. Want ja, het gaat sneller van je af als dat je het weer netjes hebt, hoor. En ja, ijzer als dat bij de roesten, dan verliest het zijn kracht en dan heb je het boel werk aan om het allemaal weer up-to-date te maken. Maar ja, als de motor draait, heb je het meestal wel gewonnen. In de eerste instantie is het wel bedoeld om hem zelf te gaan gebruiken. Maar als het onderhoud dusdanig hoog wordt, ja, dan moet je moet ergens voor kiezen. Je moet eventjes door de dingen heen kijken, maar het is gewoon een mooi project. Nou is hij terug waarop hij gebouwd is, waarop hij gevist heeft. Hij heeft hier aan de afslag altijd gelost. En dat vind ik wel leuk, ja, dat je dat weer terug kan brengen in de staat zoals het was. Hij is weer thuis, ja.